Hele goede middag, dames en heren. We zijn in de Studio Boulevard. We hebben Gino Pietermey vandaag. Wat? Gino, Wat? ben je zenuwachtig? Ik ga het niet doen. Oké, Gino, we Je moet gaan... me vragen stellen, toch? Is goed, ik ga je nu interviewen. Ja, Gino? Hoe gaat het met Ferdi? Nee, die man is goed, hoor. Goed. En die man is druk geslagen, man. Wat is En het? die man is dronken. Hij houdt van rolstoelen. Heb je nog contact met Fresco? Weet je me dat echt vragen? Ja, het is een vraag. En je moet me daarop beantwoorden. Ik heb je al beantwoord. Kan je me nog een andere vraag stellen? Is goed. Ik heb je nog gezien op YouTube. Hé, ik heb een nieuwe single. Hoe heet die? Terug. Terug? Ja. Al het te klaar hoor. Ja. Heb je veel reacties op die Gino geboden? Ja. Wiet is goed om te roken met kinderen. Wat? Wiet is goed om te roken met kinderen. Mijn beste vriend om wiet mee te roken is SpongeBob. Oké. Wat heb je gisteravond gedaan, Gino? Ik was in de disco. Ik was dronken. Twee meisjes met twee grote pannenlusjes hebben me naar huis gebracht. Man, dit is wel mooi zo. Oké, Gino. Wat heb je gisteravond gedaan met die chickies? Ik zei tegen die hele kaartje, weet je, ik moet voelen. Als je me voelt, je voelt nog. Ja. Maar heb je het echt tegen die meisjes gezegd? Ja. En wat zeiden ze tegen jou? En dan zie je nog flinnen. Ik zei tegen ze, hij donder op je. Naar buiten, ik zie me voel. Gino, Hoor. kan je auto rijden of kan je alleen fietsen? Ik ga fietsen. Kan je fietsen? Ja. En wat doe je met kan je auto rijden? Vraag me dat niet. Waarom niet? Ik weet niet wat je me dat moet vragen. Vraag me een andere vraag. Oké, dan kom ik er weer terug op deze vraag. Heb je nog contact met Fresco? Hebben jullie alleen maar deze doen? Ah, je wilt ook andere juice? Wat wil je drinken? Hij, deze show is idioot. Dat geeft me alleen maar deze poep. Wat is Ik het? wil whisky. Heb je geen whisky? Doe maar, bij doe maar whisky van. Bij doe maar.